Mevrouw Hollander, geloof ik, hè? Ja, zie ik het goed? Ja, ja. Hoe queer bent u? Ja, dit is mijn grote vriendin en liefde, maar... Ja, nee, dat vraag ik niet. Hoe queer bent u? Hangt van het moment af en van de persoon met wie ik ben. Maar queer is meer dan homoseksueel. Queer is odd, eigenlijk. Ja, dat heb ik begrepen. Ja. Het heeft niks met homo's te maken. Nee, wel een beetje, soms wel. Oh, weet je wel? Toch wel. Ja. Ja. Ik ben een beetje van alles, laten we zo zeggen. Wat voor film gaan we zien? Nou, we gaan volgens mij een eerste aflevering zien van een serie, van een televisieserie over allerlei mensen in queer Amsterdam. Ja, wat verstaat u onder queer? Niet vaststaande seksuele voorkeur. Dus het is hetero, homo, biseksueel, transgender, alles door elkaar heen? Ja, niet een soort vrolijke mix? Ja, een beetje, maar niet alleen maar, niet gewoon hetero. Niet gewoon hetero? Nee, geen huistuin en keuken hetero. Oh. Dat vind ik. Ja, nee, ja. Is, maar dat vind ik, ja. Ik vind een getrouwd stel met kinderen in een eensgezinswoning vind ik niet queer. Oh, die vallen uit. Ja, absoluut. Nou, we hopen dat die niet in de film zitten zo direct. Hoe queer is Marianne Saks, vroeg ik mij af, oh, in dit man, verband? Ik ben zo queer. Dat ik heb een lange kledingcrisis gehad voor mijn klerenkast. Om te kijken wat mijn casual chic touch of queer outfit moest zijn. Nou, dit is het geworden. Oh, dat is het dus. Ziet er hartstikke queer uit. Ja, maar het is niet meer lesbisch dan ook. Dat is gelijk weer voorbij. Queer is alles, hè? Ja, je wordt het niet een beetje makkelijk. Dus zijn we opeens allemaal queer. Ja. Ja, het wordt heel makkelijk. Het gaat erom dat juist al die mensen die niet een keurig stel met twee kinderen zijn, dat die ook gewoon ruimte willen hebben en erkenning en ruimte van leven. En die mensen, dat is het keurig stel met die twee kinderen, die hebben dat al. Dus dat is het probleem niet. En als queer de aanvaardbare vorm wordt voor iedereen om af te wijken van het gangbare, nou dan is dat fijn. Oh, dat is het eigenlijk, afwijken van gangbaar. Dat denk ik wel. Ik denk dat gangbaar niet zo leuk is eigenlijk. Nee. Saai. Saai. Ja. Ik vind je er eigenlijk doorsnee uitzien. Je bent wel homoseksueel dus. Ja. En ben je dan ook gelijk queer vandaag de dag? Ja, ik vind dat zo'n typische term. Ja, eerlijk gezegd, wat er nou precies mee bedoeld. Nee, dus wat is jouw verwachting naar de film die vanavond in première gaat? Want die draagt die titel. Nou ja, het zal wel over homo's gaan. Ja, maar het ging ook over hetero's, heb ik me laten vertellen. Ja, maar ik hoop dat er toch wel een groter deel over homo's gaat. En homo's is dan de LGBT's een beetje breed? Of, Ja, nou ja, kijk, het wordt door twee. Het is door een regisseuse gemaakt, dus ik neem aan dat er van alles wel wat in zit dan. Ja. En ik had ooit een aardig gesprek met deze dame. Dat is ook de reden waarom ik dit proces heb gesponsord. Oh, je bent een donateur. Ja, en ik ben dus heel benieuwd naar de uitkomst. Ja. Dus ik ben. Ik ga er gewoon lekker naar kijken. Dus nou, ik ben heel benieuwd. Dan wens ik jou veel vreugde met hetgene waarvoor je gedoneerd hebt. Ja. Michel uit Delft, dankjewel. Ja. Hoe queer ik ben. Ik ben best wel queer. Ik ben gewoon gay. Je bent gewoon gay? Ja. Maar wat is queer dan? Wat is queer? Dat kun je op verschillende manieren opvatten. Denk ik queer als een beetje raar, een beetje gek, maar wel leuk. Of queer. Misschien meer in de kant van gay. Maar gay is ook vrolijk, hè? In het Engels. Ja. Dat vind ik eigenlijk wel leuk. Ja, het is gay en het is vrolijk. Maar ja, queer, dat is toch wel een beetje in tegenwoordig. Maar hoe geldt dat voor jou? Nou, ik geloof wel dat het interessant is dat er complexere vormen van liefhebben zijn dan het standaard van ik val op mannen, ik val op vrouwen, ik val op dit, ik val op dat. Wij vallen op wie we liefhebben. En dat kan op de meest rare, aparte manieren vorm zijn. Je kan houden van iemand die een leren pakje aan heeft, of een rubberen pakje, of wat dan ook. De cameraman met een leren pakje. Ja. Maar ook, dus dat vind ik wel heel interessant, dat het queer is een seksualiteit dat niet zo gebonden is aan ik val op mannen en daarom ben ik homo. Het is meer ik val op iemand die ik leuk vind. En dat heeft met een levensbestaan dat neemt een levensbestaan met zich mee dat veel complexer is en ook eerlijker is. Het idee dat wij op een eerlijkere manier proberen lief te hebben, betekent niet dat we niet dezelfde problemen hebben. Juist, ik heb een hekel aan het woord universalisme, maar er zijn wel bepaalde dingen die redelijk universeel zijn. Dus dat is, ik denk dat we daar niet heel anders in zijn. En wat gaan we nu zo direct zien in dit geweldige theater wat Tuschinski heet? Weet jij wat we krijgen? Volgens mij krijgen we een soort van pilot te zien van een gay-serie. Of van een mogelijke gay-serie die nog komen gaat. Ja, van die serie, van de film The Queer. Queer heet de film, toch?
Ik ben toch wel in de goede zaal? Queer Amsterdam heet de serie. Queer Amsterdam. En het gaat... Queer Amsterdam. Ja, en dus we gaan een hele toffe serie zien. Eerst het begin van een hele toffe serie die we willen gaan maken. Is de bedoeling dat die straks op televisie wordt uitgezonden? Of moeten we straks 10 keer naar Tuschinski en het hele land door in de bioscoop? Nee, het idee is dat wij het gaan laten ontwikkelen en dat een omroep hierbij komt. Dus een omroepen die interesse hebben. En het idee is dat we daarmee een volledige serie van 10 afleveringen gaan maken en op tv komt. Net zoiets als Adam en Eva. Ja, datzelfde concept. Ik heb een beetje wat ik van gezien heb, dat er ook een beetje op die techniek, die invalshoek is opgezet. Ja. Dat spreekt wel aan vandaag de dag. Hè? Ik wens jullie, want je bent niet zo oud, wens jullie prettige voorstelling. Ja, en bedankt. Dank je wel. Ja, dag. Dank je wel.